Waar als geen waar. De thuiszorg gaat gewoon terug. Dat de ene het risico neemt om met de auto te gaan, wordt Ina toch gaan man bij de adres nu zet. Het was wel heel min voor juster, met Hudwien en Snierdun. Dus ja, mijn man had eigenlijk zelf bedacht, we gaan met de trekker. En die had gewoon geregeld dat er juist de mannen net hoefde te werken. En dat is maar bij mij komen. Maar ja, nou weet je hoe het was, dus nou is er weer mij. Ja, ik wil graag dat mijn vrouw veilig bij haar werk langs gaat. En ja, als ze met de auto gaat, dan weet ik net hoe dat je komt. Maar ja, dan weet ik nou dat ik en veilig thuis kom. Ik zit in de Maas, ik heb mijn zus en mijn zwager. Dus ja, ik heb vanmorgen wel werk. Ik weet er vanmorgen 4 uur aan, heb ik alles voor. En mijn zwager en die zijn dochter, die heeft vanmorgen molten. Dus ja. Ik ben goed zo'n worden bekleed en zo ben ik er ook gang met mijn vrouw. De meesten vinden het heel leuk. Als ik voor je, nou bedankt en je me gauw weer terug, want je man zit ik te wachten. Terwijl ja, dat is de bedoeling net. Maar je me gauw voor, want je man zit ik te wachten. Maar iedereen vindt het wel heel nieuwsgierig dat hij mij is. Dus ik wil nou ik oorl uitzwaait en dat is alles net zo. En, dus ja, het is heel leuk.